de best. Kruipeltje. Kom maar. Dit is Kruipeltje en die heb ik gekregen omdat er voort moest. De poorten mijn naar krom en de laaier. Dat is eigenlijk dom voort. Hier in mijn armen zet om te verzoeken. En dan heb ik hem aan, nou is het nou wat worden. En dan neem ik hem altijd Kruipeltje. Maar dit is dan lucht, zo. Oh nee. Ja, maar dat is wel apart, een fjouweling in de winter net. Nou, de mensen om deze tijd. Ja. En deze die laat de bebber in. Nou, en dat is een geitje, jongen. En dat moet groot worden. Over de winter zie ik alles vol staan. Ja? Ja, de eerste winter dat ik weinig heb. Maar je neemt een afscheid van het spul? Nou ja, dat moet wel. Hoezo? Nou, dit is voor mij het laatste. Ze doen niks meer aan me. Ik ben bestraald en alles en het is uit. Ja, ik weet niet hoe je dat beschimmen moet, maar ik moet nog wat zien hier maar. Maar het is op. En dan houdt alles op, hè. Het is ja, moeilijk. Ik vind het zelf moeilijk, laat me het zo zeggen. Een oor maakt het niks uit, maar zo is dat. Je moet het zo zien dat je 30 keer bestraald bent. En die maken het meer en alles houdt op. En je zit onder de morfine van ellende, dan is het moeilijk. Maar ja, het is, ik heb al 42 jaar overleefd. Dat. Ik heb naast 42 jaar overleefd. Heb je al 42 jaar kanker? Ja. Toen ik maagkanker, hij de hele maag eruit halen. Dus dan is het ook wel. Hoe heet die jou dan? Zat de darmen niet. En bij lietse bietjes. En die jood maken het ene en moos maken het oren. Nou ja, wat heb je hè? Kijk wat hier. Hup. Zag je dat? En hoe lang hebben we je nog, volgens de dokters? Geen idee. Het is dan lucht. Dus ik krijg laaltjes, zei je weer naast je. En one. En dit is dus het naailim. Ja. Maar ja. Als ik het maar beleef. Nou, kom maar. Eventje. Hier heb ik nog een bultje aan hier. En nu is Worman die dat hoofdbekapping, zo. Heb ik nog daar de hoofdwiezers van. Ik koe alles kwijt, klein beetje, maar dan heb ik niks meer. Dan zie ik nergens meer zien aan en dan is het uit. En nu heb ik nog wat. Tenminste, dat vind ik. Ja, ik zal het wel niet goed doen, maar ja. Zo is het niet een keer.
En dan ga je wat betalen. Ja. En dan oors is alles uit. Ja, wat moet je dan? Je kan ik niet al daar achteruit zetten. Nee. Ik ben het, hoe staat het juist? Momentelijk, Wat is de temperatuur? Nee, ik zou zeggen, momentelijk was dat wel tegen. Het leven van Douwe is altijd wel heel bijzonder geweest. Het had echt wel een bijzonder verhaal. Daarin had God wel een bepaalde plak, maar die is net altijd net duidelijk. En toch moest wel altijd graag er wel wat over jaren en dat ik er ook met jou over praten en zo. En wat voor mij ook altijd een hele belangrijke psalm dat in die weg staat, is altijd de psalm 139. Heere, gij doorgrondt en kent mij. Gij kent mijn zitten en mijn opstaan, gij verstaat van verre mijn gedachten. Gij onderzoekt mijn gaan en mijn liggen, met al mijn wegen zet gij vertrouwd. Want er is geen woord op mijn tong of zie, Heere, gij kent het volkomen. Mijn gebeente was voor u niet verholen toen ik in het verborgene gemaakt werd, gewrocht in de diepte van het aardrijk. Uw ogen zagen mijn vormeloos begin. Als ik ontwaak, dan ben ik nog bij u. Dan beginnen mij te meten, dan hoop ik dat ik het daaraan waarin zit. Ja. Hoop ik. Want je moet, ik kan wel zeggen dat ook net, maar je weet het nooit. Tenminste, zo beschouw ik dat. Nou, ik dat maar weer uitdenken. Maar als je nou ben krijg, een kruipeltje, hè?